We gaan weer een 1-2'tje doen met Yves. Dat ben ik zelf trouwens. Maar je begrijpt toch zelf dat het van hypocrisie aan elkaar hangt? Dit is de ultieme risker. Wat denk je trouwens dat John de Mol van je boek vindt? Heb je het hem al gevraagd? Joh, Yves, de lafheid die je meemaakt. En ik weet wat John de Mol heet, of niet dan. Dat interesseert me helemaal niks. Ja, je zet hem toch weg als een vrouwenmapper. Welkom bij een nieuwe aflevering van een 1-2'tje met Yves in de podcastserie Uitblinkers. Mannen en vrouwen die het verschil maken. En deze week doe ik het 1-2'tje met mijn uitblinker van de week, onderzoeksjournalist Mark Koster. U kent hem ongetwijfeld van Goedemorgen Nederland, waar hij regelmatig aanschuift om de wereld te becommentariëren. Hij was ook lang werkzaam voor Quote en nu werkzaam voor QuoteNet. Hij was de hoofdredacteur van Nieuwe Revue en samen met Erik Smit richt hij Follow the Money op. En nu heeft hij de dikke pil geschreven De Mol, de machtigste mediafamilie van Nederland. Waar ik buitengewoon nieuwsgierig naar ben, is hoe het boek tot stand is gekomen. Wat was het Eureka-moment van Mark Koster om dit boek te gaan schrijven? Wanneer vond dat plaats? En hoe lang heeft hij erover gedaan? En wat waren ook de wegversperringen die hij allemaal tegenkwam in het hele proces? En allerbelangrijkste vraag, en dat is voor mij de hamvraag van deze week. Wie is John de Mol echt? Ik ga nu bellen met de auteur, Mark Koster. Hey Yves. Hey Mark, goedemiddag. Hoi. Ben je een beetje bijgekomen van alle media-gekte? Ja. Het is ook PR, hè? Ja, hè? Het is gek, hè, maar het is ook... Je was niet van tv te slaan, joh. Ik heb je gezien bij Bo, ik heb je gezien bij Goedemorgen Nederland, bij Gené, noem het maar op. Allemaal. Daar had je goed voor elkaar, die PR. Nou, we zijn een handje geholpen, hè? Ook door de familie. Dus die startte zelf een zaak op woensdagochtend. En toen konden we het eigenlijk niet achterblijven. Dus toen ging het eigenlijk vanzelf. Ja, ja. Maar was dat bewust, zeg maar, dat conflict? Of kwam dat zomaar op je pad? Het was niet voor mij uit. Want het is een oorlog tussen een bron uit het boek en familie de Mol. Dus ik had daar zelf geen invloed op. Nee, maar voor wie het nog niet gevolgd heeft. Want we zijn al live, hè, dat je het weet. Dat gaat natuurlijk over de kwestie van John de Mol junior. Waarin hij een relatie had met... Ik moet even goed zeggen, hoe heet ze nou? Shima. Ja, Shima Kaas. Waarin Johnny de Mol wordt weggezet, best wel als een agressor. En dat vindt de familie niet leuk, want de familie die voorpagina Telegraaf afdreigen. Wat was precies het verhaal daarvan, van dat conflict? Ja, ik heb met de Mol een CLT-sessie gehad, zoals ik die maar noem. Ik had een blaadje bij met 45 vragen. Wanneer was dat? Wanneer was die CLT-sessie? Dat was even uit mijn hoofd, zo'n week of 4 voordat we losgingen met het boek. Dat was eigenlijk een soort laatste moment met de familie om toch nog even alles door te nemen en in ieder geval ook even te kijken van, zit er nog feitelijk onjuistheden in? En ook een kans te bieden om er nog wat over te zeggen. Er zaten nog wat andere, kleinere dingen in. Echt ook van lullige feitjes van, waar was je uit 1978? Op dat en dat plek, op die en die plek. Tot aan allerlei andere, grotere dingen. Maar dit was een van de dingen. En toen liet advocaat Jacqueline Schaap, die zat bij John de Mol in kantoor, die liet toen die brief zien, die dus later bij John van der Heuvel gepubliceerd is. En in die brief stond eigenlijk die Kaas op de hoogte was van de aanstaande publicatie in dat boek waarin dit dan vernoemd zou worden. En zij wilde eigenlijk een minderlijke schikking treffen, omdat er ook over verwondingen werd gesproken. En eigenlijk zei Kaas, dat zei Schaap toen tegen mij, die schoof dat echt zo over tafel. Ja, dit is de afpersing. Later is dat... tot afdreiging verworden. Ik ken het woord ook niet. Nee, ik ook niet. Ik ken het helemaal niet. Het is een mindere variant. Daarin gebruik je geen geweld, maar meer doe je een soort van oorzakelijkheid. Hè? Van als jij niet dit doet, dan doe ik dat. Nou, hij kan mooi bij de woorden van 2020. Hè? Dus er was Dikke van Daal had afgelopen maandag het woord van 2020. Van 2020. Dus afdreiging kan erbij. Huh? Afdreiging kan erbij. Ik ken het niet. Ik vind het zelf geen leuke woorden. Nee, ik hou er helemaal niet van. Nee, zeker niet. Ik was toen overigens best wel onder de indruk van die argumentatie, hoor. Want
ik dacht ook, oké, ik kende dat stuk natuurlijk niet. En ik heb dat nog verwerkt in een laatste versie, het boekje ook zien. Daar noem ik het nog afpersing. Ik wist toen niet dat ze dat met afdraaiing zou komen. Dus ik was totaal niet op de hoogte. Maar wanneer was dit precies? Want het boek is vorige week verschenen. Wanneer ga je dan naar de drukker? Ga je 2 weken van tevoren of 3 weken van tevoren? Nee, helemaal niet. Want we zijn... ik ben natuurlijk grenzeloos bewonderaar van de Mol. Maar ik ben ook, omdat ik een grenzeloos bewonderaar ben, van weet ik ook hoe die opereert. Dus wij hadden eigenlijk geen zin om nog allerlei rechtszaken, kort dingen, et cetera, te voeren. Dus we hebben wel, laten we zeggen, de deadline strak gehouden. En die vier-tier-sessie. Maar wanneer was dat? Ja, dat was een paar weken ervoor. Toen hebben we nog een dag... Maar in oktober, september, wanneer was dat dan? Nee, volgens mij zei Pien van Albeda, de uitgeefster, op 23 november, op maandagmiddag, bij Matthijs Kaaks, onze advocaat, we gaan drukken. Okay. En Yves, ik kreeg gewoon kippenvel, weet je, want ze zei, ik ben er klaar mee, we gaan drukken, zei ze. Mark, ze keek me aan, heb je er vertrouwen in? Ik zei, ja, ik kan niet anders dan vertrouwen in hebben. En toen hebben we gedrukt. En toen was het boek 2 of 3 dagen later al. Ja, dus we hadden het allemaal wel helemaal... Dat was op zich, is dat nog wel een heel leuk verhaal, dat we natuurlijk wel een soort war room hadden gecreëerd. Ja. Om dit boek snel in de winkel te krijgen. Dat zeker wel, ja. Oké. Maar goed, dus dat moment van drukken. En juist dat we bij Matthijs Kaaks, dat is dan jouw advocaat. Die altijd voor quote gerelateerde mensen optreedt. Nou, laatste jaren niet meer zo. Oh. Christian Albertijn Tijn doet het. Maar ik ben zelf een heel groot fan van Matthijs. Ja. Ik kan niet zeggen dat hij vriend van me is. Nou ja, wel een beetje. Ik ben wel eens met hem uit eten geweest. Maar ik vind hem ook leuk omdat hij zo... Hij is een beetje filosofisch. Hij is ook wel leuk. En hij ziet het ook wel als een strijd. Als een strijd voor de vrijheid van meningsuiting. Ik zeg het nou wat groter dan het is, maar dat vind ik een leuke vent. Okay. Dus ik mag hem heel graag. Maar even over dat gegeven, dus over Johnny de Mol. Dat haalde alle voorpagina's. Terwijl het boek natuurlijk over veel meer gaat. En jij zit bij Bo. En we gaan heel eventjes luisteren naar een fragmentje. Bo, stelt jij daar vragen over waarom jij hier specifiek dit had gepubliceerd. Dus daar luister even naar. Maar heb je dan niet toch het idee, sorry dat ik erover doorzaag, want het is een gigantisch boek doorzaag, waar dit zo'n klein stukje van is. Het is één hoofdstuk. Maar ik laat me voor het karretje spannen van kamp Kaas, om het zo maar even te noemen. Nee, want ik heb met die mensen niks te maken gehad. Sterker nog, ik word nu ook gesommeerd door kamp Kaas. Mm. Dat zij ook vinden dat ik onjuistheden over hun beschrijf. Aha. Dus ik vind dat een goed teken voor een journalist. Dat iedereen boos op je is, daar stuur je de water op. Ja, dus wat jij zegt eigenlijk in dit interview tegen Bo. Ja, weet je, ik kan alles wel gaan laten viateren, maar dan heb ik geen boek meer. Ik doe het eigenlijk meer op de Amerikaanse manier. Hè, dus ja. Ik citeer. Wat ik me afvroeg, hè? Dus ik ga even een stapje terug. Dan wil ik toch even die reconstructie met je maken. Punt 1. Wanneer besloot jij om het boek te gaan schrijven? Wat was voor jou het Eureka-moment? Dat je zei, ik ga een boek schrijven over de familie de Mol. Er zijn 2 Eureka-momenten. Het eerste Eureka-moment was oktober. Ja, voor mij 20 oktober 2011. Dat was het moment dat ik bij Johnny de Mol in een café in Amsterdam stond. Hij stond in zijn James Bond pak om naar de televisiering te gaan. Hmm. Het was de avond dat ze alle 3 genomineerd werden. Linda, Johnny en John. Hmm. En John voor The Voice. Linda als presentatrice en Johnny ook als presentatrice. En die avond gebeurde er iets heel opmerkelijks. VI won. En dat vond ik opvallend. Omdat daarmee toch eigenlijk... De man die de grote successen had, die dat allemaal op de tekentafel had bedacht. Ja, die verloor van een babbelshow met een man met een snor en lang haar. En op dat moment manisch depressieve voetbalcommentator en Wilfried Genee. Die depressieve voetbalcommentator was dan van de Grijp. Dus ik vond dat opmerkelijk. En toen ging ik me toch eens in verdiepen. Wie zijn die mensen nou eigenlijk? En hoe kan dat? En toen in 2014, dat was een tweede moment. Toen kreeg John de Mol een Oeuvre Award voor beeld en geluid. Hm. En toen zaten ze weer met z'n 3 op de rij. En toen vertelde Linda tijdens die uitreiking, zij mocht die prijzen uitreiken aan mijn broer, vertelde in dat kleine speech iets heel leuks over het risken. En zij vertelde, ja, waarom is John nou zo'n grote speler? Of waarom is hij nou zo geweldig succesvol? En toen zei Linda, ja, als we dan vroeger gingen risken, dan kon je, hè, als ik dan met jou aan het risken ben, Yves,
Dan zit Linde er ook mee. Nou ja, Yves, we gaan Yves even aanvallen. Nou, dan viel Linde jou met haar leger zo binnen. En dan had ik met Linda niet aanvals gebracht. En wat er dan gebeurde was, dat John dan een beurt later Linda toch van de kaart ging vegen. Linda was haar leger dan kwijt aan een aanval op jou. En dan zei hij, ja, ik heb toch niet gezegd hoe lang we geen aanvals gebracht hadden. Nee, maar precies. Want jij zegt in je boek, hè, als je met mij rust laat in Afrika, hè, dus dat is risk, ja, dat is een groot werelddeel, dan val ik jou niet aan in Australië. Dus Linda die zegt, ja, prima. En vervolgens verovert hij Afrika. Nou, ja, en omdat Linda ook alle legers kwijt is met die aanval op jou. Precies. Dus dat is wel ontzettend vervelend. Ja, nee. En wat ik ermee wil zeggen, en dat vind ik grappig, en dat is misschien wel een essentie van het boek. Linda vertelt dat grappig bewijs. Johnny vertelde in datzelfde moment dat hij met golf ook vals speelt. Dat hij een balletje soms even wat verder legt. En dan weer, het is toch een beetje Trump-achtig. Doet iedereen hoor. Dat is niet alleen. Oh, dat doe jij ook. Ik zou je een anekdote vertellen. Ik heb ooit een keer met een bankdirecteur in Portugal gegolfd. En toen moesten we allemaal geld in de pot gooien. En de beste bankdirecteur die sloeg werkelijk waar een ongelofelijke afzwaaier. En toen opeens stond hij zo met zijn armen omhoog. Ik heb de bal gevonden. En wij zagen gewoon dat het zo door het broekje zo uit de broekspijp naar beneden kwam. Toen dacht ik, dus... Het is denk ik golfspelers. Wij zijn allebei houden van ondernemers. En ik moet ook om grinniken. Ik neem dat niet kwalijk. Ik ben niet van het is een schande of zo. Dus het gaat mij om dat schurkerigheid af en toe schuurt aan dat je denkt, ja, dit vind ik onethisch. Nou, daar gaat dat boek wat mij betreft heel erg over. Ik ben er ook bij de mol geweest. En ja, ik heb natuurlijk een grenzeloze bewondering voor die man. En hij zei tegen mij, ik vind je een enorme etter. Ik zei, dat is dan een beetje insgelijks. John, ik vind jou eigenlijk ook soms best vervelend. Maar ik heb wel respect voor je. Maar hoe vaak heb je met hem gezeten? Ja, nou ja, ik heb natuurlijk ook best vaak wandelingetjes met hem gemaakt. In zoverre dat bijvoorbeeld hij lanceerde een keer Utopia in een studio. Het zit ook in het boek hoor, in de Vaarstudio. En dan was jij er ook bij. Ja, dat bedoel je met wandelingen. Ja, dan stond ik er een beetje zo lullig naast. Ja, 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 ja. Dan ging hij dan. En dan mocht ik hem daarna nog 10 minuten wat vragen. Ja, nee, dat begrijp ik. Maar nee, maar ik wil meer, hoe vaak heb je echt 1-op-1 met hem gezeten? Gewoon echt face-to-face. Nou ja, ik denk 2 keer. Ik ben een keer bij hem geweest op audiëntie, een uur. En dat was trouwens, dat mag ik je niet vertellen, want dat was off the record. Maar dat kan ik je nou wel zeggen, dat ging eigenlijk nergens over. In zoverre dat het alleen maar hartstikke leuk was. Vertelde hij over zijn opa, dat zijn opa altijd heel veel broodjes had met vlees. Jurkjes noemde die. Vond ik een geweldige anekdote, die opa die in 1970 is overleden. Hij vertelde gewoon ook een beetje over zijn ouders. Dus ik vond dat een heel leuk gesprek. Dus dat vond ik leuk. Maar het wat me ook opviel, en dat is vaak ook met topondernemers zo, die hebben geen enkel gevoel voor wat er in het verleden is gebeurd. Hè? En ik ben daar dan, ik hou heel erg hoe kom je van A naar B? Ja. Maar dat interesseert hem helemaal niet. Zij wil weten hoe die vandaag van B naar morgen C komt. Ja. En wat ervoor zit, dat is wat, een bak roest. Nee, precies. Dat doe je ook in het boek. Vergelijk je met Henry Ford of zo, hè? Trek je die vergelijking. Henry Ford, History is Bunk. Ja, dus ik heb daar, dat vind ik zelf fascinerend. Dat mensen dat niet hebben. Maar goed, wat jij zegt, en daarom is het interessant. Wat denk je trouwens dat John de Mol van je boek vindt? Heb je het hem al gevraagd? Ik ga hem dat niet vragen. Nee, dat is dan ook een soort gentleman's agreement. Hij mag er alles van vinden. Ik viel me wel op dat hij wel wat laten we zeggen, vassallen daar dingen over liet zeggen. Nou, dat is allemaal prima. Ook dat mag hij doen. Prima. Moet ik ook kunnen incasseren. Ja, nee, maar was je oorspronkelijk idee dat het eerste exemplaar aan hem overhandigd zou worden? Was dat het oorspronkelijke idee? Nee, was nooit. Als het zo zou zijn, dan zou dat zo zijn. Maar als het niet zo zou zijn, ook goed. Oké. Maar we gaan weer... Ik ben niet uit op... John moet dit goed vinden. Als hij zegt, het is verschrikkelijk, het is slecht, het klopt niks, dan mag hij zeggen. Nee, oké. Maar goed, we gaan even terug naar het begin. Dus in 2014 denk je, oké, moment nummer 2. 3 maart. Ja, dus ja. Je hebt 6 jaar gedaan over het boek ongeveer. Ja, niet elke dag natuurlijk, maar af en aan. En dan viel er weer een hoofdstuk en dan klopte er weer iets. En dan had ik weer een geweldige bron. En soms valt een puzzel dan, hè? Ja, en dan kom je uiteindelijk bij uitgeverij Balans. Waren er meer kapers of de kust of was het meteen Balans?
Nee, het was meteen beland. In de zin dat ik daar... Ik ken de mensen die daar werken, of die daarvoor geschreven hadden, of die daar auteur zijn, zoals dat dan zo mooi heet. Ja. En met de Pien, de uitgever, echt, echt top wijf. Okay. Ik zou maar zeggen. Ja, en boek, leuke vrouw, heel goed. Wel streng. En dat is ook heel belangrijk. Dat met zo'n boek, ongeautoriseerd, dat moet je niet... moet je wel een beetje voorzichtig zijn. Ja. Ja, en het boek kost €25. Nou, voor wie het nog niet weet, een auteurscontract is meestal dat je bij lage oplages krijg je 10% van de verkoopprijs. Ja. En dat loopt dan op naar 15%. Hoeveel boeken heb je tot nu toe verkocht? Ja, ik in het begin, elke dag belde ik wel, maar we zitten zo zeker over de 6.000. En waar hoop je op? Ja, weet je, natuurlijk 100.000 of zo, maar de Nederlandse markt niet zo groot. Ik heb geen idee. Nee, maar goed, 100.000 is de hoop, zeg maar. Dan zou je... Dat zou nergens op slaan. Nee, oké. Okay. Als ik er 20.000 of 30.000 koop, man, dan ben ik hartstikke blij. Dat ben je voor je gevoel als... Maar dat is dus €75.000. Hè? Tussen de 75 en €100.000 wat je dan overhoudt aan zo'n boek. Is dat het waard? Dit zou je denk ik niet geloven, maar geld heeft nooit enige rol gespeeld om dit te maken. Okay. Als er twee zouden zijn verkocht, zou ik dat idioot vinden. Want ik denk van dat is wel heel erg zonde van het werk. Ja. Dat vroeg de mol ook aan mij van maar ik ben toch helemaal niet interessant. Ik kan bijna wat anders gaan doen. Ja, dat is dan net het verschil tussen die topondernemer en wat dat betreft de journalist. Ja, nee, dat begrijp ik. Ja, weet je, voor het geld moet je niet doen. En dat verdien ik wel op een andere manier. Misschien met een commercieel klusje hier. Dat schaam ik me ook helemaal niet voor. Of een commercieel klusje daar. Prima, dat mag ook iedereen weten. Ja. Dat zijn andere regels. Maar dit was een journalistiek ding. Ja. Nou, en je hebt gekozen, het is best wel een pil geworden, 600 pagina's. Je hebt gekozen voor een niet-chronologische volgorde. Wat is daar? Dus korte hoofdstukken, lange hoofdstukken, niet-chronologisch. Waarom? Nou, het is voor mij wel chronologisch, maar ik zou... Niet volledig. Het begint een beetje met hoe succesvol ze zijn. Maar dan is het toch echt vanaf dan chronologisch, hoor. Dan gaat het van de jaren 30 helemaal tot nu... het eindigt, dan wordt het chronologisch. Maar het begint wel met een soort van wie zijn ze eigenlijk en waarom zijn ze zo succesvol. Maar ja, ik denk korte hoofdstukjes, ik hou er zelf ook van. En het is leuk om een scène te beschrijven. Ja. En dan is het de kunst natuurlijk om die scène te plaatsen in het epos. Dat is dan toch de bedoeling. Ja. En in het boek, er staan best wel wat feitelijke onjuistheden in, wordt er gezegd. Daar gaan we het straks even over hebben. Maar ik had er in ieder geval eentje op de achterflap. Er staat, de mol heeft muziekrechten en data van tientallen miljoenen Nederlanders. Maar toen dacht ik, in Nederland wonen er 17 miljoen mensen. Hoe moet ik dat zien? Heeft die ook de data van dode Nederlanders? Ja, dat is dan tientallen miljoen. Ja, dat staat er. Een tientallen miljoen, daar gaan we ook aanpassen dan. Oké. Nou, dan hebben we in ieder geval de eerste feitelijke correctie al gevonden. En... bij jouw werkwijze zei jij, ik heb 152 mensen gesproken. Wie had je heel graag willen spreken die je niet hebt gesproken? Johnny de Mol. Ja, die heb je helemaal niet gesproken. Niet meer naar zichzelf. Ik denk dat als hij jou tegenkomt bij een zebrapad, dat hij over je heen rijdt. Dat denk ik, hoor. Ik zeg niet dat hij dat zegt, maar dat kan ik me best wel voorstellen. Begrijp je dat? Dat idee? Nee, dat begrijp ik niet. Daar ben ik wel streng in, want ik denk toch wel wat gebeurd is. Ja, weet je wel... Het zou hem sieren als hij daar toch niet over zegt. Nou, ik zou iets zeggen, want ik belde jou van tevoren en toen zei ik... Jeetje, het gaat zo ontzettend over die Johnny de Mol. Jij begint het nu ook al. Ja, nee, maar weet je waar ik over moest denken? Heb jij kinderen? Ja. Ja. Ik zat erover na te denken. Stel nou voor dat iemand dit over mijn kinderen of zo zou schrijven... Je zet hem toch weg als een vrouwenmapper met losse handjes. Hè? Dat is toch wel een beetje de suggestie die wordt gewerkt. Ja, suggestie die wordt gewerkt. Ik heb de feiten gepresenteerd. Nee, oké, maar zijn we niet bij. Maar dan denk ik, weet je, iemand met zo'n ongelofelijke historie in Nederland. Goede dingen, slechte dingen, tussendingen. Maar in ieder geval Hollandse glorie. Hè? Dat vind jij ook, toch? Ik bedoel, je vindt het een bijzonder onderwerp. En dan wordt zijn zoon... die heeft er niet voor gekozen om zeg maar onderdeel te zijn van een stukje familiegeschiedenis. Die is een stukje familiegeschiedenis geworden. Ja,
die wordt wel echt heel naar weggezet, hoor. Dat is niet fijn, lijkt mij dat. Wat is de noodzaak? Nee, maar serieus, Mark. Wat is de noodzaak om die jongen zo te typeren? Voor zowel, ik denk dat het voor de vader nog erger is als voor de zoon. Maar hoe kijk je daar zelf naar als vader? Wat zou jij doen als het jouw kinderen wordt aangedaan? Als mijn kinderen die bij iemand hadden geflikt, had ik ze enorme lazen gegeven. Dat is de eerste. Dus misschien heeft hij dat ook wel gedaan, snap je? Dus... Dan had hij dat moeten vertellen en had Johnny de Mol het ook moeten vertellen. Maar dat is, vind ik, verwijtbaar aan het hele zaakje. Dat het... Ja, maar dan heb je geen morele... Eerst werd het ontkend, hè? Even voor duidelijk. Eerst begon het met een ontkenning en toen begon het met een... Ik voelde het toch als een bedreiging. Ja, wacht, naar mij toe. Wat is een schande, dit en dat. Dacht ik, ja, maar wacht, als we bij de feiten blijven... Niets over de feiten, helemaal niks. Ook geen... Het gewoon on... En toen kwam er dus de... Ja, we gaan er wat aan doen. Dit mag je zo niet opschrijven. Het moet er allemaal uit. Ja. Weet je wat ik vond? Hè? Kijk, ik vind jou, ja, maar, ik ken jou lang en je bent wat mij betreft een pittige journalist, maar wel eentje die heel erg goed aan hoor wederhoor doet. Ik vond dit echt zo'n typisch geval van scoren op effectbejag. En daarmee haal je jezelf eigenlijk naar beneden, omdat er zoveel meer te vertellen. Hè? Dus bijvoorbeeld toen ik het boek ging lezen, ik vond het heel interessant om te lezen over de deal met ITV, de details, de bedragen, over de Dik voor Mekaar show, geweldig hoofdstuk, over hoe het met Big Brother is gegaan. Je weet hoe het gaat in de media. Het gaat altijd om die ene zin. En dan denk ik, ja, heb je hier niet over nagedacht? Je zei dat ook namelijk bij Bo. Hè? Ja, het is een bijzin, het wordt er uitgelicht. Maar jij als ervaringsdeskundige zou moeten weten ook dat dan gebeurt. En denk ik, had dat er gewoon niet ingezet, want het voegt niks toe. Voeg wel wat toe, want... Wat voegt dat toe? Vooral toe ook over het gedrag van John Senior over zijn zoon. Ik vind het opvallend dat iemand van 41 jaar dat zelf niet kan adresseren. Mm. Ik vind het gewoon opvallend. En ik vind ook dat een familie, en dat vind ik wel echt, die tentakels heeft. Een familie die shownieuws uitzendt, waar dag in dag uit voor alle kleine rollen worden er opgeblazen. Mensen worden met minst of geen voor de bus gegooid. Ja, nee, precies. En dan komt het in je eigen wereld voor. Kijk, ja. als het nou een wetenschappelijke familie is. Nee, maar dat is het motief. Die okay, nee, nooit, maar... nooit iets. Ja, dat is. Ik vind het. Ik weet niet of je dit uit een soort van kritische vraag stelt. Maar je begrijpt toch zelf dat het van hypocrisie aan elkaar hangt. Om hier boos over te worden. Ja. Je moet gewoon een grote kerel zijn en zeggen. Dit en dit is er gebeurd. Als hij dat tegen mij had gedaan, was het er misschien wel uitgegaan. Ja, oké, okay. Nee, maar dat is de spiegel. Dus jij zegt eigenlijk van dat geldt eigenlijk voor alle journalisten. Die mogen alles bespreken, alles zeggen. Maar als het over hunzelf gaat, dan zijn de lontjes en de teentjes vaak kort. Ja, normaal niet. Dat is, nee, maar ik... Ja. Nee, oké. Okay. Nee, maar we gaan hier niet in blijven. Maar de mol zei dat ook tegen mij. Je kan er mij uren over praten. De mol zei, ja, je had heel cynisch. Ja, je had wel een gelukje dat je dat had. En dan kun je het boek een beetje promoten. Ja, nee, oké. Okay. Dat vind ik ook. Dat is de grap natuurlijk, maar goed. Ja. Maar even over John de Mol, hè, want dat is wat mij vooral boeit. Wat is volgens jou, hè, John de Mol voor een man, als je hem zou moeten typeren? Je noemde één keer het woord swingsachtig, maar geef mij nou eens een brede typering van de persoon John de Mol. Hoe zie jij hem? Nou, het is een man met een ongelooflijk winners instinct. Hmm. Dat vind ik mooi. Het is een man die extreem een goede ondernemer is. En het is een man die weet op welke knoppen je moet drukken om zijn zin te krijgen of zijn gelijk te halen. Hmm. En dat vind ik, dat is natuurlijk indrukwekkend knap. Dat is echt ongelooflijk dat hij dat voor elkaar heeft gekregen. Dus daar heb ik grenzeloze bewondering voor. Dus de manier waarop Big Brother in het boek zit, dat het beschreven is, ja, daar vielen alle muntjes goed. En het is de ultieme risker. Ja, het is de ultieme risker. Dat is een mooie kop. Hey, en als je hem zou... zijn zijn typische mindere kwaliteiten. Wat vind jij zijn typische mindere kwaliteiten? Nou ja, goed. Zijn EQ ik kom niet echt over hem. Zijn IQ. Hmm. Ik denk zelf, en dat zegt Erik de Zwart aan het eind, als hij nou gewoon minder die controledrift had gehad. Dat heb ik ook bij Bo gezegd. Of geloof bij René. Dan had hij misschien al wel doorgehad dat de wereld toch wel aan het veranderen is. Hè? Met Netflix, Google, Facebook, Spotify. En daar had hij natuurlijk in mee kunnen spelen. En ik denk dus dat de spullen die hij maakt, dat toch een beetje het V&D
principe nu begint op te spelen. Ja, dat is gewoon niet goed genoeg meer om ja, alles om mee te kunnen spelen. Dus als je spullen niet goed genoeg zijn en je snelweg, hè, om je dingen uit te schenken, is ook al verouderd. Ja, dan zakt het in. En dat zie je dus nu gebeuren. Dus als ik hem was geweest, had ik gewoon de beste IT'ers aangenomen. En de beste tekstschrijvers. En de beste tv-makers. En dat samengevoegd. En er met wat meer afstand naar gekeken. Hmm. Maar de hele tijd die controle. Joh, je moet die mensen maar eens bellen. Joh. Ze worden er knettergek van. En joh, dat dooft de creativiteit. Ja, nee, maar weet je wat ik altijd zo grappig vind? Ik heb een motto, delegeren is goed, maar controle is beter. Wat ik altijd zo opmerkelijk vind, is mensen die werken een jaar voor hem. 5 jaar, 10 jaar, weet ik veel. En dat gaat altijd goed. En dan op een gegeven moment gebeurt er wat. En dan worden ze buitenspel gezet, of er is een ruzie, of er is een afwikkeling. En dan gaan ze klagen over een persoon. Dan denk ik altijd, wel, ja, waarom heb je dat niet na een maand gezegd? Of na 3 maanden, of na een jaar? Wat is de behoefte? Bijvoorbeeld, je gaf Erik de Zwart als voorbeeld, hè? Hele aardige man, mm-hmm. Mooie stem. Maar die heeft heel lang met heel veel plezier met de Mol samengewerkt. Waarom verandert dan opeens dat wereldbeeld van Erik de Zwart? Zegt dat ook misschien iets over Erik de Zwart? Oh, vast. Het zegt vast iets over Erik de Zwart. Maar een observatie van Erik de Zwart op dat moment kan wel de juiste observatie zijn. En ik denk dat wat Erik de Zwart daar constateert, ook dat niet betalen bijvoorbeeld in 1986, dat was ook uiterst gênant. Dus ik kwam daarmee bij de Mol om dat te verifiëren. Ja, dat is allemaal niet waar, klopt allemaal niet. Ja, dan moet je dus het de rapport overleggen van de accountant en dan ineens zegt, oh, ik heb dus wel betaald. Dan denk ik ook van, ja, dat is toch ook geen vorm van argumenteren. Hè? Dat is, nee, maar dus, heb je ja, enig nee. idee? Nee, maar Mark, heb je enig idee? Hoe groot zo'n concern is, hoeveel details er zijn, hoeveel principes er zijn. Ja, maar als je het niet weet, dan moet je niet een grote broek aantrekken dat niet klopt. Dus een hele grote mond hebben. Okay, dan zeg je, ja, het klopt gewoon niet. Ik vind dat dan gewoon geen eerlijk. Dan denk ik, ja, ik laat me gewoon zo niet wegzetten. Okay. En dan kun je wat John de Mol heet of wie dan ook. Dat interesseert me helemaal niks. Maar dat is duidelijk, daar ben je duidelijk over. Want als je kijkt, je typeert net, hè, de Mol als een typische winnaar met een hoog IQ, wat lager EQ, zeg jij. Dus de emotionele quotienten, voor wie het niet weet. Wie zijn volgens jou zijn vrienden? Heeft hij vrienden? Ja, Sam is een hond. Sam is een hond. Dat is een grote vriend van hem. Het is een grapje dit, toch? Nee, het is geen grapje. Daar maak je zelf ook grappen over. Gewoon als mensen. Wie zijn volgens jou zijn echte vrienden? Nou ja, Tony Berg, die ik gesproken heb. Ja. Dat is al een goede vriend van hem. Maar ja, het was een grappig ding met het fileteren met die mensen. Ze zijn allemaal zo verschrikkelijk bang. Want als ze ook maar iets fout zeggen over John, oh, kan het eruit? Mag het worden aangepast? Oh, dat klopt niet. Tony Berg zegt een paar leuke dingen. Nou, die heb ik nog afgezwakt ook. Om ik denk van, ach, laat het maar. Maar noem eens, wat was dan zeg maar de meest uitgesproken quote van Tony? Nou ja, ik ga niet zeggen wat eruit is, maar goed, over de multiculturele samenleving heeft Tony Berg wel wat andere opvattingen dan zeker Johnny de Mol en misschien ook nog wel Linda de Mol. Ja, ik vind Tony Berg wel geinig, een beetje Archie Bunker-achtig. Maar wat bedoel je daarmee over de multiculturele samenleving? De omarming van de asielzoekers in dit land. Daar heeft hij wel opvattingen over. En ook de opvattingen over Johnny de Mol in Lesbos heeft hij ook bepaalde opvattingen over. Ja, hartstikke leuk, hartstikke geinig. Leuk gesprek. Ik bandje staat aan. Ik kom er niet om met hem te... Maar je bedoel je links lullen, bedoel je dat? En dan, ja, een beetje. Dat vindt hij. Ik vond het wel geinig. Maar goed, het zat er keurig in. En ook wel, maar dan, ja, nee, kan het toch een tweet eruit. En mag dat dan toch weer anders? Joh, Yves, de lafheid die je meemaakt en de scheiterigheid. Ja, dat is gewoon verschrikkelijk. Maar zo gaat het toch bij alle grote iconen. Daar hangt ja, maar kan mij dat schelen? Nee, maar wat mij interesseert is... Dat probeer ik me af te vragen bij toen jij het, zeg maar, de gedachte had van... oké, ik ga een boek schrijven over John de Mol. Als ik zo naar je luister, had je volgens mij best wel de intentie... om wel een geautoriseerde biografie op de plank te leggen. Nou, en dan in het proces, ja, dan merk je gewoon hoe complex dat is. Dat begrijp ik trouwens ook volledig, hè. Want dan krijg je inderdaad wat jij zegt ook. Ja, dan wordt elke zin op een...
ja, op een weegschaal gelegd. En dan komt er natuurlijk helemaal nooit een boek. Ik weet niet, heb jij het boek van Henk van Gelderen over Joop van den Ende gelezen? Nee, die heb ik niet gelezen. Ja. En die heb je niet gelezen. Dus dat heeft verder ook helemaal niemand gelezen. Omdat dat gewoon afgefeilde werkelijkheid is. Nee, maar dat begrijp ik. Ik begrijp best dat schuren interessanter is dan zeg maar een boek waar zeg maar elke zin wordt bekeken. Die beredenering snap ik. Heb je trouwens Joop van den Ende gesproken? Ja. Hoe was hij over John de Mol? Lovend. Staat er ook in. Ja, oké. Dat heb ik trouwens. Ik heb niet het hele boek gelezen. Het is wel een hele pil hoor. Ik heb mijn best gedaan. Maar goed. Wat ik me afvroeg. Hè, hoe interessant was het geweest als jij zeg maar met de Mol was gaan zitten over zijn successen? Maar ook al, hij heeft ook heel veel bleeders. Ik bedoel, dat is gewoon een feit. Maar dat is logisch. Hè? Je weet wat Cruijff ooit zei. Ik was ooit op een college van Cruijff. En toen zei hij, ik denk dat ongeveer de helft van de wereld me kent. En van die mensen vindt de helft me leuk en de andere helft niet. Nou ja, dan doe ik het toch niet slecht. Dat vond ik een mooie uitspraak. Dus ja, dat is heb je toch 25% fan. Ja, nee, maar dus voor de duidelijkheid. Het is natuurlijk logisch dat als je heel veel initiatieven ontwikkelt, dat er natuurlijk ook gigantische bleeders tussen zitten. Dat is ook gewoon hoe het spel van het ondernemen werkt. Klopt. Was het niet interessant geweest om met de Mol te gaan zitten en analyses te maken over hoe hij zijn successen had gerealiseerd en zijn angsten die hij had, de stekker er wel of niet uittrekken? Wat is het moment absoluut, maar dat mis ik die. Nou ja, maar dat is natuurlijk ook een beetje of jij het vermogen hebt om hem in mee te krijgen. Ja, nou, Yves, ik zou zeggen, doe zelf een poging. Nee, maar daar gaat het natuurlijk niet om. Het is me niet gelukt. Nee, maar dat is niet gelukt, oké. Nee, maar dat is me niet gelukt. Misschien heb ik daarin gefaald. Overigens was het wel zo dat niet helemaal de inzet van het boek was. Mm-hmm. Als je de cover bekijkt, staan daar 4 generaties op. Ja, nee, dat begrijp ik. Je hebt toch een familie, hè? Rechtsonder staat een mannetje met een duimpje op hoog. Ja. Dat is dan de opa. Dat is jouw held, hè? Dat is toch jouw held? Ja, dat is mijn held. Ja, ik kom natuurlijk uit een familie, een beetje muzikaal, jazz en zo. Hmm. En ik kom toch wel uit een familie waar de maker toch wel werd omarmd. Ja. En geld verdienen, dat was er dan wel. Maar dat vond, zo'n milieu kom ik. Ik zeg daar verder niks over. Hmm. Maar dat was een beetje, als dat ook lukt, is het ook mooi. Maar het moet vooral goed en mooi zijn en goed gemaakt en een beetje authentiek. En de maker staat voorop. Hmm. En producent, dat zal allemaal wel, maar die genieten mee van de maker. Ja. En dat zou een heel groot kritiekpunt kunnen zijn op mijn boek. Als je dan zegt, Mark, wat is nou echt slecht eraan? Nou ja, dat je zegt van dat je te weinig met die producers misschien hebt gesproken. Ja. Aan de andere kant, de paar producers die ik heb gebeld, die kropen bijna onder de stoel als je ze belde. Zo verschrikkelijk bang en zo laf, dat was gewoon niet normaal. Dus daar heb je ook niks aan. Dat komt alleen maar. Nee, oké, maar goed. Maar dat is de macht. Want dat vind ik zelf een heel leuk hoofdstuk, 1949. En dat vader en zoon de Mol, dus opa de Mol en de vader van de grote John de Mol, die luisteren naar bebop, goede jazz, fantastisch. Toen helemaal vooruitstrevend. Nou, daar konden ze geen geld mee verdienen. En toen gleden ze dus langzaam naar het Nederlands repertoire. En wat je nou eigenlijk ziet, is dat die vader, de vader van John de Mol, jarenlang dat heeft geprobeerd. Maar aan het einde van zijn leven, geweldig interview met Cornel Maas, zegt hij, was dit het nou waard? Dat ik mijn leven lang mijn leven heb gegeven aan iets waar ik eigenlijk nooit helemaal achter stond. Mm. En dat is ook wel even relevant in het boek. Maar is dat gegeven, hoe jij dan John de Mol, zeg maar, ik weet niet, is hij dan John de Mol senior, de huidige John de Mol? Maar typeer je hem zo? Dat je, want jij zei namelijk net iets interessants. Hè? Je vindt het pulp wat hij maakt. Of heel veel dingen vind je pulp. Je zei ook. Ik zeg niet. Nee, ik zeg. Kijk, een goed gemaakte pulp is. Daar heb ik ook een mateloze bewondering voor. Ik vind Big Brother in zoverre geen pulp. Omdat ik dat een. Iets vind dat op allerlei kruispunten stond. En daar nam hij steeds de goede afslag. Mm. En internet was er toen. Dat idee van mensen opsluiten en dat bijna wetenschappelijk bekijken, dat was het toen. Dus dat viel allemaal hartstikke leuk samen. Ja. Dus dat vind ik knap. En dat vind ik ook mooi dat je daar een tv-programma van maakt. En ik heb dat ook bekeken. En die kritiek erop dat het allemaal grof was, dat heb ik er nooit begrepen, want het was revolutionair. Nee, maar het was ook natuurlijk, moet je ook niet onderschatten, Hummie van de Tom, als ik hoop dat ik het goed zeg.
die deed dat ook fantastisch. Dat was de producer, die maakte er ook wel... Het was wel een high. Nee, maar kijk, een idee is één en een uitvoering is twee. Hè? Ik bedoel, met een idee... Nee, maar even wat ik vraag. Dat vind ik dat je de mensen die achter de schermen tekort doet. Bijvoorbeeld, ik ben groot fan van Marijke Schoonewille, dat zit ook in het boek. Ja. Dat was een van de eindredacteuren. Die besliste wat er wel en niet werd uitgezonden. Ja, het was best veel script, inderdaad. Maar onderschat haar rol niet. Maar wat ik even van je wil weten. Hoe kijk jij, want daar gaat het in het boek over. Hè, over de Voice of Holland. Hè. Dat wordt eigenlijk weggezet als... Ja, een beetje een geluksdingetje. En dan het trucje van, hoe heet hij ook weer, van Velsen... die zeg maar draaien van de stoelen bedacht. Mm-hmm. Alleen als je het aan mij vraagt... dus ik ben benieuwd wat jij ervan vindt. Vind ik The Voice of Holland zo'n beetje het allerbeste integratieproject... wat er in Nederland is? Als je ziet hoe daar het plezier, het talent... onafhankelijk van welke kleur je bent, samenkomt. Hoeveel vreugde dat geeft. Ik vind dat... het is ik kijk daarnaar als een concept wat het ultieme voorbeeld is van integratie. Zo kijk ik ernaar. Zo heb ik het niet gezien. Ik ben één keer op de set geweest, dat heb ik ook beschreven. Daar ben ik beschrijf heel in volgens mij in lyrische bewoordingen hoe goed dat in elkaar zit. Daar helemaal niets over te nagesproken. Maar ik denk dan van ik vind Breaking Bad. Net iets beter in elkaar zitten. Ja. Ik vind Sopranos ook echt net iets beter. Maar dat is een ander genre, hè? Ja, maar dat is, nee, maar drama. Je bent, ja. Jawel, drama, maar de Voice of Holland moet ook drama zijn. En daar zit dus wel gescripte elementen in. Ja, sorry dat ik dan zo misschien technisch daarnaar kijk. Maar dan denk ik, niet, als ik mening. Dat al zie, dan ziet dat gewoon... En mijn zoon zien dat ook. Okay. En die kijken dan dwars doorheen. En dat is dus mijn kritiek erop, dat het verouderd is. Je moet het zo niet meer doen. De kijker wil niet belazerd worden. En die zijn maar dat is niet meer... Het is toch verkocht? Dus daar gaat hij toch niet meer over? Nee, maar goed, je zegt... Nee, dat is het grootste integratie. Nou ja, toen het begon... Hè, en de hoogtepunt van de succes... Ik heb dat gevolgd van dichtbij... En ook hoe ze zeg maar de wereld overging en andere landen proberen te overtuigen. Ja, ik vind het echt gewoon een zeldzame prestatie. Als je ziet, als je komt... Maar dat was met Wipo ook al gedaan, hè? Ja, maar ik vind The Voice of Holland nog knapper. Omdat er al zoveel muziekshows waren. Hè? Dus dat is eigenlijk een markt die eigenlijk al een beetje verdeeld was. En dan vind ik het zo... Ik vind het zo knap dat de Mol niet alleen dan een concept met een kleine kwinkslag realiseert. Maar dat het hem vervolgens lukt om het ook in al die landen in de wereld ook gewoon op zender te krijgen. En primetime. En zoveel vreugde ook geeft aan mensen. Maar dat is misschien hoe ik naar dit onderdeel kijk. Maar even terug naar... Ja, dochters of zo, of niet? Nee, ik heb twee zonen. Oh. Ja. Oh, okay. Toevallig hadden we het, wel van het weekend over... dat ik het ook leuk had gevonden om een paar dochters te hebben. Maar dat is voor een ander leven. Nu raak je me echt. Dat heb ik ook, ja. Ja, ander leven. Maar even dan over dochters, hè. Over de familie. Hoe typeer jij Linda? Ja, kijk, Linda is natuurlijk een soort droomvrouw. Altijd charmant, hyperintelligent, fotografisch geheugen. Heel erg loyaal. En ja, wat mij betreft misschien wel te loyaal. Ik zou denken, ja, is dit wat je echt nog altijd wil? Is dit echt nog steeds je ambitie op 56-jarige leeftijd? Nou ja, Nou, dan moet je aan haar vragen natuurlijk. Heb je dat gevraagd? Want je hebt drie uurtjes met haar gezeten. Wat zei ze daarover? Nee, ik heb één uur met haar gepraat. Okay. En daarna nog twee keer achter de schermen. Maar dat vond ik zelf misschien nog wel leuker. Want dat ze achter de schermen veel losser is. Maar wat heb je deze vraag aan haar gesteld? Ja, wel impliciet een beetje van wat drijft je dan en waarom wil je dat nog? Ja, ze vindt dat gewoon leuk. En, dat Ja, precies. Dat kan toch. En dat vond ik ook wel grappig over waarom ze met haar studie gestopt is. Dat zat er al een beetje in. Ze wilde dat theatrale. Ze wilde die aandacht. Ze wilde het applaus. Dus dat heeft ze gewoon. Terwijl ik denk, was lekker doorgegaan met die films. Dat zou ik zeggen. Als ik haar broer was geweest, had ik gezegd... Linda, jij moet een mooie fictietak opzetten
Ja, maar internationaal mee scoren. Ja, ja, maar dat vind ik zo grappig. Hè? Dat is ook wel heel journalistiek eigen om je eigen mening over te brengen. Dat, ik denk dat je moet gewoon aan de vraagt het nee, maar, vraagt ja, nee, maar ja, dat ik vraag het. Maar je geeft ook een mening. Dus denk ik, ja, dat moet je gewoon aan haar vragen. Dat is haar mening. Ja, ze vindt het dus leuk. Dat is blijkbaar de conclusie. Heeft plezier. Dat is prima. Want, en waar vind je haar goed in? Wat vind je haar grootste talent? Nou, haar super professioneel. Dus dat ze altijd al tot in de puntjes voorbereid. Tot gek maakt soms. Dat ze dus alles. Het is zo'n hele show in de hand heeft. Hè. Ze heeft ook quotes in het boek dat ze. Ze had ook actrice kunnen zijn, dat vindt ze ook leuk. Maar ze vindt presentatrice interessant, omdat je dan alle facetten in moet beheersen. Studiovloer, ben jij de baas. Dus je moet over alles wat te zeggen hebben. Nou, daar zit een hoofdstuk in, dat ze dus al die vragen die gesteld worden bij het programma, weet ik veel, helemaal doorneemt. Ja, en dan constateert ze, dan vraagt ze van Famke Louise, hoe spreek je dat uit? Famke Louise, oké. Kaliningrad, waar ligt dat precies in Rusland? Kaartje was niet goed. Ja, ik zit daar met. Dat vind ik fantastisch. Dat heeft iets neurderechts. En dat sla ik wel enorm op aan. Ja. Dus ik was ook altijd wel een cursus op haar. Ik vond het altijd wel. En wat vind je minder aan haar? Wat vind je dat Linda moet doen? Nou, dat ze dus, wat de broer ook, die controle drift. Denk ik van ja, laat het ook eens even los. En man, koers ook eens een keer op de creativiteit van een ander. Ja, laat hun ook een keer wat doen. En, maar heb je dat gevraagd ook aan de mensen om hun heen, die heel close met ze werken of die de ruimte krijgen van hun? Ja, ik heb bijvoorbeeld heel goed gesprekken. Ik heb een paar goede gesprekken gehad met bijvoorbeeld Ruud Mulder, die jongen die ooit in Spargo begon en later de muziek maakte. Die orkestleider is dat toch? Ja, die vertelde dus ook dat John dan ook altijd de blazers erin wilde. En dat was dan altijd dat glimt lekker. Terwijl hij dacht, ja, moet dat nou altijd weer zo? Dus dat vond ik wel mooi. En vooral heel mooi, en daar zat wel de generatiedenking, Jos Budy. Die een oude vriend van hem was op de Lyceum. Die vertelde ook dat. Dat die controledrift enerzijds dus hem heel groot gemaakt, maar anderzijds ook tot enorm veel paniek soms lijkt intern bij dat bedrijf. Het is dus paradoxaal. Dus die controle is soms goed, maar soms verlamt het ook. Ja. En ja, dat daarin. Maar dat is toch wel ook een soort algemeen kenmerk van al die grote leiders. Als je de biografie leest van Steve Jobs. Joh, die stond in de lift met mensen. Soms ontsloeg hij ze gewoon in de lift. Maar die ging achter de computer staan. Dat deed Gates ook. Als je weet wat de controledrift is van Elon Musk. Hè? Ik heb vaak met Nederlandse Tesla-mensen erover gehad. Nou, dat gaat nog 3-4 stappen verder als de mol. Is het niet gewoon ook noodzaak om zo ontzettend bovenop de bal te zitten om een succes te realiseren? Is dat ook niet gewoon? Dat zou kunnen, maar daar heb ik eigenlijk met hem wel over gehad. Want ik heb toen, dat zit ook in een hoofdstukje, dat ik dit echt letterlijk aan hem vraag. En dat was het hoofdstukje bij The Voice. Daar hangen we nou een beetje in, dat is prima. Vraag me, John, wordt het nou een keer wat minder? En toen zei hij tegen mij. Toen vroeg ik, ben je nou meer Van Gaal, dat is jij een held, ook voor mij, of ben je meer Hiddink? En toen viel het me op dat hij zei, ik ben eigenlijk meer Hiddink aan het worden, ik durf meer los te laten. Ja, ja. En dat was een heel raar antwoord, want dat is helemaal niet zo. Ja, nee, maar ook dus, Van Gaal, dat vind ik een mooi voorbeeld. Want... Nee, maar wat ik ermee wil zeggen, nu komen misschien wel een goede vraag van je, komen misschien wel tot de kern, dat hij in principe dat misschien helemaal niet wil. En dat het daarom soms zo fout gaat. Maar weet dat het intrinsiek een hele lieve, zachte vent is. Die eigenlijk helemaal niet die controle wil. Maar dat hij het toch doet uit een soort onmacht. Ja, maar wat je nu zegt. Dat had ik natuurlijk graag aan hem willen vragen. Ja, maar nee, daar kom je echt daar kom ja, maar je dat, niet bij. Dat is zo jammer dat dat niet gelukt is. Want kijk, wat je nu zegt, intrinsiek. Ik denk als je aan zijn familie. Het is een echte family man. Ik bedoel, ik ken best wel wat mensen om hem heen. Nou, liever een man dan hem bestaat er niet, zeggen ze dan. Hè. Dus echt een family man in hart en nieren. Alleen, ik denk. Ik heb ook met Van Gaal er vaak over gehad. En ook met heel veel andere iconen die we hebben in Nederland. Kijk naar de driftbuien van Joop van den Ende op de studio. Nou. Als er iemand een keer kon gaan, dan was het Van den Ende wel. Ja, nee, maar dus het is vaak. Ze willen wel loslaten. Ze willen wel Hiddink zijn. Maar
uiteindelijk gaat het om het resultaat. Dus wat doen deze mannen? Ja, die grijpen in op het moment dat het niet gaat zoals zij dat hebben bedacht. Met het uiteindelijke doel, het gezamenlijke resultaat. Ja. Dat is toch de reden waarom dit soort types zo bovenop de bal zitten? Dat klopt, maar bij Van der Ende, die een heel andere karakterstructuur heeft, die lacht ook af en toe wel om zijn eigen woede aanvallen. Die kun je daarmee confronteren. Maar misschien een beetje. Mark, niet altijd hoor. Die komt een keer gaan. Ja, precies. Maar die komt ook de dag later lachen en zeggen: nou ja, dat kan de mol trouwens ook wel. Maar ik denk dat het in hem eigenlijk helemaal niet zit. Maar wat Nee, dat denk ik. Oh, oké, maar dat vind ik wel grappig dat je dat zegt. Want dat mis ik gewoon. Ik mis die. Liefdevolle. Ja, die liefdevolle familie, die lijn mis ik wel in het boek. Dat vind ik gewoon jammer. Kijk, er zitten echt ontzettend veel mooie inside stories. Het is ook een stukje geschiedenis. Maar de echte John, de echte Linda, de echte Johnny met al zijn goede dingen, maar ook zijn mindere dingen. Maar goede dingen staan erin, hè? Maar er zit best wel. Maar dat is misschien hoe ik het gevoeld heb. Ja, maar jij bent altijd. Niet om je nu te niet. Ja, mag hoor, je mag alles zeggen. Maar jij bent toch wat meer wat. Ja, jij wil eigenlijk. Jij houdt meer van de likable strategie. En jij denkt dat met stroop dat je betere verhalen krijgt. Ja, dat denk jij. Ik zou zeggen, luister eens naar wat ik allemaal op vrijdag in de podcast altijd te melden heb. Dat geloof ik wel. Ik hou gewoon van de waarheid. En ik hou van. Kijk, ik denk dat mensen wel degelijk onhebbelijk kunnen zijn. Maar dat maakt ze geen slecht mens. Ik denk dat mensen bikkelhard kunnen zijn. Maar dat maakt ze geen onvriendelijke zaken, man. Ik denk dat gewoon het resultaat gewoon vaak ertoe leidt, als je met teams werkt, dat je ook vervelende beslissingen moet nemen. En als je een vervelende beslissing neemt, is vaak de praktijk dat de mensen waar het dan over gaat, dat die toch vaak via de achtergrond revanche nemen, op welke manier dan ook. En dat vind ik een cultuur waar ik nooit zo blij van word. Als je je verhalen haalt, die haal je toch altijd bij boze ex-medewerkers, boze ex-partners. Ja, en dan denk ik altijd, dan is mijn tegenargument. Nou, had dan al die mensen die bij je werken naar voren geschoven, dan had ik ze mogen interviewen. Maar dat is niet zijn taak. Maar even terug, hè. Dan moet ik streng zijn. Je verwijt mij nu zo van, geen verwijt. Het is gewoon geen verwijt. Nee, je analyse gewoon. Dat is alles behalve een verwijt. Ik had graag Barry Maskelee geïnterviewd. Peter de Munnik wil niet. Peter de Vries wil niet. Petty Bart wil niet. En dan moet je me zeggen, nou, dan schrijf ik dat boek maar niet. Staan er niet in. Peter de Munnik is geen vriend. Hè? Dat is iemand die komt van Zanen, maar die werkt daar kort. Maar nee, dat is een totaal gek, man. Dat is een andere discussie. Maar even personeelsbeleid, dat zal nog wel interessant zijn. De casting de laatste jaren ook niet heel sterk. Want Peter de Munnik moet je natuurlijk nooit aannemen. Okay. Want die man, die werkt alleen voor zichzelf. Dat weet ook iedereen. En toch neem je hem aan. Ja. Dus dat is heel bijzonder. Nee, maar dat kan. Ik bedoel, dat is een verkeerde spits kopen. Dat kan, hè. Ik zeg altijd, als je meer dan de helft goed doet, doe je het goed. Maar even naar die details. Nee, maar wat ik zelf een hele leuke anekdote vind van de mol, die hoorde ik een keertje. Dat was bij de opnames voor The Voice. En toen was Armin van Buuren bezig iets te maken. En die zit dan op zijn computer in de gang. En dan gaat te werken met een stukje muziek. En dan komt de mol naast hem zitten. En dan gaat hij eigenlijk tegen Van Buuren, wat best wel een grootheid is, een beetje zo uitleggen hoe hij dat moet maken. En dat is voor mij de mol. Kijk, dat is ook Cruijff, hè? Ik bedoel, Cruijff. Cruijff in Washington, je wilde die anekdote vertellen, dat Cruijff die voetbalde in Amerika, dat hij een keer in de bus zat in Washington, daar was nog nooit in Washington geweest, dat tegen een buschauffeur zei, je moet zo rijden. Ja, nee, exact. Ja, dat is grappig, maar het is ook idioot. Dat is toch juist charmant. Dat mensen die zo succesvol zijn in het leven. Ja, maar het is toch ook leuk om dat op te schrijven en een grapje van te maken. Ja, nee, maar grapje is wat anders. Maar goed, oké. Dank voor het luisteren. Dit was deel 1 van het interview met de auteur Mark Koster over het boek De Mol, de machtigste mediafamilie van Nederland. En morgen bel ik hem weer. Dan gaan we het hebben over deel 2. En dan gaat het met name over de fitties van de familie De Mol. Dank voor het luisteren en tot morgen.